Hi. Hi, welcome. Could you introduce yourself? My name is Axel Stroeve. I'm a part of the EcoRunner team Delft. And together we aim to promote a sustainable future by building the world's most efficient hydrogen-powered city car. And could you tell us why we're here today? Well, to live, we need energy. And humans tend to use more and more of this. And what we see around us today is a world still fully dependent on fossil fuels for this energy use. Even though energy consumption is a crucial part of our society, it is also responsible for the greenhouse gas emissions. And this has disastrous effects for our environment. We cannot go on to live like this. It's time for change. It's time to face the future. And we envision a green future, one where climate problems are a thing of the past. So to answer your question, what we're doing here this weekend is to prove that it can be done, that change can be made. And we have set ourselves the goal of breaking the world record for greatest distance covered by a hydrogen fuel cell electric vehicle on one tank of hydrogen without refueling. And by emphasizing on the importance of efficiency and the potential of hydrogen, we aim to prove that there are ways to face the future. Well, at this moment, the mobility sector is responsible for 25% of the global greenhouse gas emissions. And we believe this is a ridiculously and unnecessarily high amount. So that is why we want to speed up the shift towards cleaner alternatives for the energy transition and bring the emissions down to zero. Yes, we're very excited to take on this big challenge. However, it is not just about the world record, it's really about what it will hopefully lead to. Ik ga plakken, jullie staan te vogelen en dan kun je aan de slag. Alright, we zijn eigenlijk van start. Na heel veel voorbereiding, veel zwoegen nog hier in de pitbox, is de auto eindelijk lekker de baan op. De poging is net officieel geopend door Arjan de Putter, onze waterstofexpert die de auto afgezegeld heeft en goed met ons meekijkt of het allemaal wel netjes gebeurt. En het is ontzettend fijn om die auto eindelijk lekker op de baan te zien en wordt vervolgd. Tom, hoe gaat ie? Ja, we zijn nu net weer onderweg. We hebben helaas een paar kleine pitstops gehad omdat er wat kleine dingen misgingen. Maar we rijden nu weer en we gaan hopelijk de nacht halen en dan kijken we morgen hoe het verder gaat. Hoe ging het vandaag? Nou, een stuk minder goed dan gehoopt. We hebben een stuk langer stilgestaan en minder kilometers gemaakt dan we hadden voorspeld. We hadden wat probleempjes met de fuelcel. Die hebben we midden in de nacht verholpen en daarna reed de auto weer goed. Dus ik ben heel erg benieuwd hoeveel kilometer we nu hebben gemaakt en we gaan zo kijken. How I have an impact. The EcoRunner 12, the car that is currently taking on this challenge, is the physical translation of our vision for future city mobility, which involves cars that are more compact, lightweight, aerodynamic and powered by sustainable fuel.
With our project, we offer solutions where current cars fall short. We are approaching things differently and we are pushing for a transformation of urban mobility to create a future that is sustainable, efficient, affordable, safe and convenient. Ja, ik stap net uit de Eco-Runner. Ik heb een uur en een kwartier gereden volgens mij. In het begin was het nog donker toen ik begon en nu is het mooi licht geworden. Een mooie zonsopgang. Dus dat was genieten. Do you feel like you've initiated change this year? Yes, I definitely believe we did. It's been a busy but amazing year full of hard work. We've been in contact with so many people in different contexts and also on a very personal level, which is so inspiring and encouraging to see more and more people joining our fight against environmental pollution. Creating awareness is the first step towards change. However, our mission does not stop there. As individuals, but also as a team, we've gained so much valuable knowledge about the energy transition, but also about engineering techniques and expertise. So with that, we are ready to continue making a difference. Het is einde van de dag 2, rond een uurtje of 4. We hebben net moeten stoppen door een of ander ophangingprobleem, zei de driver. Helaas kwamen we er toen ook achter dat er een waterstoflek was ergens in het hele systeem. Hierdoor hebben we wel een moeilijke beslissing moeten nemen. En we zijn gestopt met de hele poging. Vooral door veiligheid, ook van de driver en het lekkende waterstof. Op dit moment zijn we met het team het jaar aan het vieren. Want ook al hebben we het wereldrecord misschien niet verbroken, we hebben wel een fantastisch jaar gehad waarin we super mooie prestaties neer hebben gezet. En met z'n allen mega veel hebben geleerd en heel erg hecht zijn geworden. Dus met al onze familie en vrienden om ons heen blikken we daar nu op terug en sluiten we het jaar op een mooie manier af. Jullie hebben een bijdrage geleverd aan een technologieoplossing van de toekomst. Ja jongens, wees trots op jezelf. Er zijn alleen maar winnaars, ook vandaag. En wat mij aanspreekt van dit team is dat het veerkracht er is om gewoon weer door te gaan. That's the spirit. Veel succes, Eco-Runner team. Well, I hope our message is clear. Not only should we use green fuels, it is equally important that we start using less fuel. By implementing this on large scale today, we can transition towards a tomorrow where the green mobility is standard. We are very curious to see where we will be in 5 years.